eigen gedicht. Troch Elske Kampen, eigen gedicht. Hier steen ik, in het felle licht. Een vreemde dichter had voor mij betocht wat ik je sissen ken. Maar meent hij het goed, als wie het een vreugde? Hier hij mijn beeld voor eigen wielster zien wudden schreeuwen. Bin wie voor even in zwarte letters op papier? Zien wud, mijn stem, en is voor mij zien weer het wier. Ik jou mij zelfs uit hand in de beelden van een oor. Als ik dan val, waar krijgt mij op? Wat bloot er van mijn oor? Misschien dat ik in een heel wat oors betink en sis. Nou wat er stier zo zwart op wit. Op slag mijn eigen wudden wit. Hier in dit licht de klanken vind voor een eigen nij begin. En kom mijn gedicht dat alleen nog ik betinken ken. De virus, ik wie er is, ik ben er, hier, nou, in dit licht, ik.